moest het nog even zoeken. Ik moest het nog even zoeken. Goedemorgen. Dat is hier jonge Bramme. Dat is, ja, ja, dat daar is, waren de burelen. Ja, dat is 16, wat is dat? Dat is 16 jaar geleden dat, ja, ik hier nog ben geweest. Ik weet het wel. Ja, ik ben met een Griekse getrouwd, dus ik zit veel in Griekenland, vooral in Corfu. En ze zijn daar te weten gekomen dat ik een voetballer was. 10 minuten voor tijd. Wie nu scoort, kan de match beslissen. Anderlecht krijgt een kans om dat te doen via deze vrije trap van Dedenen. Via de muur gaat de bal binnen. Doelman Waterreus is kansloos. En ze hadden mij gevraagd, omdat ze met een project bezig zijn, een tamelijk groot project, om mijn contact aan te spreken, om foto's te kunnen nemen van een trainingskamp met alles erop en eraan, zoals Anderlecht. Ze willen een voetbalschool bouwen en een trainingskamp voor ploegen buiten Corfu, Griekenland. Ja, wij willen een oude mens, maar misschien kan ik daar nog voor me weg. Maar hoe moet ik Grieks kunnen? Engels of Frans? Ja, Engels of Frans, ja. Grieks kan ik ook niet, hè. Ik ben met Griekse getrouwd, maar ja, Grieks kan ik nog altijd niet, hè. Vroeger was training geven en het was gedaan. Nu ben je daar nog heel de dag mee bezig, 7 op 7. En ik ben toch meer een familiemens en ik ben graag bij mijn familie. Dus ik verdien liever ietsjes minder dan niet bij mijn familie te zijn. Ja. Voilà, mag jij beginnen? Ja, natuurlijk. Dat zijn individuele, ga ik zeggen, slaapkamers voor de jongens als er 2 trainingen zijn. Dat ze tussen de 2 trainingen individueel kunnen gaan rusten. Ja. Ongelooflijk eigenlijk. Hè. Als ik dan terugkijk naar mijn tijd, de fitnesszaal was ergens in het stadion, ergens in de kelder. De whirlpool was in de kleedkamer zelf, dat was misschien 2 op 2 meter. En hier is gewoon ongelooflijk, hier heb je alles. Prachtige herinneringen, ik heb hier 4 prachtige jaren gehad. Het ene jaar al wat mooier dan een ander jaar, want ik heb ook moeilijke momenten gekend. Dat je op de bank belandt, dat is nooit leuk als speler zijnde. Je beseft dat op dat moment niet wat je verwezenlijkt. Maar dat vind ik nog altijd leuk, dat er nog altijd mensen zijn die er af en toe mij op aanspreken en positief. En de slechte herinneringen die vergeet ik dan maar.